binnen. Danke, Entschuldigung. Flugliftanforderung.咱们是61到66。对。Other train part, other part of the train. More forward. 什么意思呀？他说不是这个车厢，怎么？咱们是24车厢。
Wagen 26 und Wagen 36 gibt es die Bord Bistro, die Kollege dort erwartet Sie gerne. Wir wünschen Ihnen eine angenehme Reise. A good morning, dear passengers. Welcome on board on ICE 123 to Frankfurt Main Station via Arnhem, Cologne and up there are happy to serve you. We wish you a pleasant journey. Beste reizigers, de bistro is in ongeveer 10 minuten voor u geopend. Verder let u alstublieft goed op uw eigendommen. Hou alles wat waardevol is dicht bij u. Zakkenrollen. Nogmaals, let u goed op uw eigendom, vooral tijdens het stationnement hier in Arnhem. Meine Damen und Herren, bitte beachten Sie Ihre Gepäckgut bei das Aufenthalt hier in Arnhem. Ladies and gentlemen, please keep a good eye on all of your luggage. You're at the station in Arnhem.
ICE 549 naar Berlijn. Deze vertrekt om 13:09 vandaag van spoor 13. En reizigers voor Düsseldorf luchthaven, u kunt je ook overstappen. Ga naar regionaalbaan nummer 3 van spoor 1 om 12:52. Als je de trein gaat verlaten, dan kun je van de rijrichting. Exit is on the right hand side of the travel direction. This is Duisburg main station. Goedemiddag beste reizigers, we naderen Keulen-Hauptbahnhof. We komen hier aan op spoor 6. Een paar minuutjes later dan de bedoeling was, onze excuses hiervoor. De uitstapzijde is rechts van de rijrichting. De reizigers van Koblenz, Bonn, Bad Godesberg, u kunt je overstappen op regionaalbaan nummer 5 van spoor 9. Deze vertrekt om 13:32. Als u de trein gaat verlaten, danken we u voor het reizen met ICE. Wens u nog een fijne dag verder. En tot gauw maar weer. Dear passengers, in a few minutes we will arrive at Cologne main station. We will arrive at platform 6. The exit is on the right hand side of the travel direction. The arrival is 7 minutes later than planned. We apologize for this inconvenience. There is a connecting train service on regional train number 5 to Koblenz. This is Cologne main station.